In de Schemeltoren gebroken, op de Heesberg opgehangen. Ik heb met mijn laatste snik. En toen was ik het even kwijt. Daar vloog goed gesproken, ja. Ik heb met mijn laatste snik, daar vloog goed gesproken. Juist in Limburg vinden jullie het volgens mij soms raar, want bijvoorbeeld zelfs mijn eigen vriendin had af en toe zo gehad van wie kan ze Limburgstalige muziek maken en dat is geen carnavalsmuziek. Maar juist in het buitenland, en het buitenland bedoel ik daar heel ruim, dus ook in Friesland of in Gelderland. Daar kunnen ze het veel meer waarderen, want Friesen en Gelderlanders die doen het wel dingen in hun eigen dialect, in Fries, in Achterhoeks, maar ook Zweedse, Noorse, Finse bands die in hun eigen taal, maar ook aparte dialecten, zelfs Sami, folkmetal spelen, maar ook andere soorten metal. Dus daar is het helemaal niet zo raar om die teksten in hun eigen taal te schrijven. Rafke Hotterbeeks leerde thuis nooit Limburgs te spreken, al probeerde ze dat wel. In mijn puberteit heb ik ook geprobeerd om samen met vriendinnen het Limburgs te leren. Dat klonk voor geen meter. Dat, ja, ik ken het niet. En dan kom je nou in deze band? En dan kom ik nou in deze band, ja. Ja, daar gaat het goed, want dan heb ik opnames van Olaf die het gewoon zingt zoals hij het zingt. En dan hoef ik dat maar na te doen. En dat lukt op een of andere manier wel. Vind ik tenminste, ik weet niet wat anderen daarvan vinden als ze me horen. Maar... Want teksten over Limburgs verleden, of dingen die in een bepaalde manier in een Limburgse mythologie zijn gezet. En dat zijn teksten over bokkerie is, maar ook over ons mijn verleden, maar ook dingen wie weerwolven. Ik bedoel, er is een Suske Wiskeboek geschreven over weerwolven in Limburg, dus dat weet ze nog niet. Zolang we vuur blijven spelen, blijven we ook teksten in dialect schrijven. Doe het verspreid, ik ben eerste nacht.